Als het zinnen opkomt, beginnen van de morgen op het strand van Vlieland de eerste tarriedingen. De potvis die Jerry deze week ongespeeld is, wordt in stikken snijdt en oprommen. Om 9 uur wordt de eerste snee in het bis zet. Het spek moet eerst voort en dan gaan ze verder naar de kop. Speciale dingen binnen nog net voen. Nou, het valt op dat het een wat groter mannetje is, want er zijn altijd nu weer heel veel strandingen geweest, ook in Engeland. En dat waren allemaal wat kleinere mannetjes. En dit is een wat groter exemplaar. Hij zit goed in het vet verwerkt, dat weet vanaf het strand. Dat is natuurlijk altijd even nameten wat we thuis nog doen. Maar voor de rest nog geen speciale dingen, voor zover, nee. Een trekker, shovel en een graafmachine binnen nodig om het beest uit elkaar te halen. Zo krijgen de onderzoekers de kans om te zien wat de krek met het potvis bad is. We zijn eigenlijk hier om het op te ruimen, maar ook om het snijteam van de Universiteit Utrecht te ondersteunen. Want die doen onderzoek naar de darmen, of in ieder geval dat doet de Wageningse Universiteit. En zij kijken naar de pathologie, dus hoe het dier is doodgegaan, wat überhaupt de conditie van het dier was. En wij gaan voor in ieder geval een flipper, dus de arm zeg maar. En een weefselmonster, dat gaat in ieder geval richting onze collectie, want het hele skeletberg is te veel op dit moment. Het romien is net alleen nog voor onderzoek. Nevens de strandingscoördinator zit het wettelijk vast dat het mag. Het is wettelijk zo geregeld dat als er een potvis uiteraard dan doodgaat op het strand, dat die dan opgeruimd moet worden. En zo is het geregeld. En zolang dat zo is, zullen we het zo blijven doen, denk ik. Als ze klaar binnen worden de resten van de potvis in stikken snieën en naar de rendak gebracht. Het is jammer dat er veel weg moet, maar het is nu even niet anders. Want ook hier is het een beetje een moeilijke locatie altijd. Want ja, Naturalis zit in Leiden. Dus dat is nog een enorm transport. Het was wel een hele tour om hier te komen. Dus het is niet anders.